wij wonen hier nu bijna 6 jaar. Deze woning hebben wij gekocht omdat wij gedacht hebben aan de toekomst. We hopen heel oud te mogen worden en deze woning biedt perspectief. Zowel in de woning, maar ook buiten de woning. Er staat een veranda precies zoals we hem altijd gewenst hebben. Maar inderdaad wel aangepast als je ouder wordt. Tuinen, de tegels lagen eerst hier. Hier was gras. Maar goed, gras is ook niet praktisch. Dus we hebben de tuin 40 centimeter opgehoogd. Anders was het niet gelijk vloers. En de tuin hebben we aangepast door daar zoveel mogelijk onderhoudsarme beplanting in te zetten. Op het moment ben ik in een gelukkige omstandigheid dat ik een goede gezondheid heb. Maar het is, je moet ook denken aan bijvoorbeeld mijn moeder. En die is wel op leeftijd, dus als zij hier komt, dan is, heeft ze volledige bewegingsvrijheid. Dus extra prettig. En ook voor mijn kleinkind, want die is 1,5. Ook heerlijk, geen belemmeringen, ze kan overal naartoe. Tevens hebben we de keuken helemaal vernieuwd. Een compleet nieuwe keuken, een andere positie gezet. Bijvoorbeeld de koelkast. Ja, dat je niet hoeft te bukken en steeds van alles moet pakken. Nu niet, maar later zeker niet. Gewoon op hoogte kan pakken en zien wat er zoal nog is en wat erbij moet komen. Tevens de apothekerskast, zeg maar. Zowel daar, zoals hier. Dat is natuurlijk ideaal. Maar ook de oven. Allemaal op lichaamshoogte. Koffieapparaat. Echt een gebruiksvriendelijke keuken. Met name voor de toekomst. Ja, en voor nu. Leef je. Nou, dit is voor de elektriciteit. Dat is wel typisch mijn man. Die houdt ervan om alle draden weg te werken. Dat is levensgevaarlijk, die draden. Zeg maar sowieso voor oudere mensen, maar ook voor onze kleindochter. Eén druk op de knop en hij gaat aan. Nou, we hebben ook alle drempels zo ver mogelijk weggehaald. En de hele badkamer is gestript. We hebben daar een tweede toilet in aangebracht. Maar ook een douche waar je gewoon in kan lopen. Praktisch qua schoonmaak, qua onderhoud. Het zijn anti-slip tegels waar we vloerverwarming hebben onder aangebracht. Dus dat is heerlijk warm. In eerste instantie dachten we gaan boven slapen. Maar dit bevalt zo goed en dit is zo praktisch. We hebben een elektrisch verstelbaar bed. Wat zowel aan die kant dan wel met voeteinden omhoog en omlaag kan. En nu gebruik ik dat zelfs ook altijd als ik lekker ga lezen of televisie kijken. Absoluut aanrader. Ook als je jong bent. Tevens hebben we de parketvloer. Een prachtige vloer, maar toch wel een vloer waar je heel veel op ziet. Nou, en als je ouder wordt ook constant moet bukken, dan is dat niet prettig. Dus we hebben hem aangepast. We hebben daar een bedrijf bij betrokken en heeft ons advies gegeven om de vloer zodanig te maken zoals hij nu is, onderhoudsarm. En ook niet arbeidsintensief. En dat is wel heel prettig, moet ik zeggen.